Mijn naam is Colbin. Colbin. En je hebt Joe Cocker opgegeten. Ja. Merci, merci. Je hebt een fantastische stem en I love it. Die blues dat daarin zit, die emotie dat je erin steekt, echt, dat is volledig mijn ding. Ik zou dat echt graag met u volgende dingen doen in The Voice. Ik ben eigenlijk een beetje sprakeloos. Ja. Ja, ik weet eigenlijk ook niet zo goed wat ik moet zeggen. Ik heb de indruk dat jij de revelatie van The Voice gaat worden. Ja. Allee, ja. Het is ongelooflijk dat jij, jij moet een oude ziel hebben of zo. Heb je al veel geleefd? En zijn jij hier al dikwijls geweest in het leven? Veel levensgat. Maar heb je een muzikale achtergrond? Ja, ik speel ook momenteel in een bandje, dus. Ja. Ook volledig op blues gericht. Dus. Ja. Nu vind ik wel dat dat genre enorm goed past bij mij. En ik hoop echt dat je durft voor Natalia kiezen. Ja. Ja, jij zegt gewoon echt een natuurtalent. Hè. Dit is, ja, ik bedoel, voor zo stemmen is The Voice uitgevonden. Hè. Dank u wel. Ik zou op mijn knieën willen gaan voor u te smeken om bij mij in het team te komen. Want ja, dit is echt onwaarschijnlijk. Ik ook, maar dat zou wel raar zijn. Oh ja, misschien toch. Kobe, ik heb Joe Cocker ontmoet. Hij was een super, super lieve man. Oprecht. Nul jaar. En dat is ook wat ik bij u zie. Dat vind ik om te beginnen al heel tof. Dat er geen streken aan zijn. En dat moet ook als je dat soort muziek brengt. Je kiest Costello, dat is fantastisch. Ik denk wel dat je nog een pak techniek kunt bij. En daar zou ik u heel graag willen bij helpen en ondersteunen. Zoals al de rest. Heel graag wil ik u verwelkomen in mijn team. Dank u wel. Ja, oké. Okay. Kopen. Ja. Ja, wacht. Oh. Motherfucker. Ik was me hier zo stil aan het houden. Ik dacht, ik ben hier niet. Oh, nee. En hoop om met u te kunnen samenwerken is te groot. En ik denk dat je misschien graag met Jan zou willen samenwerken. Maar ik hoop oprecht dat je het mij niet kwalijk neemt, dat ik die kans ontneem. En nu hoop ik dat je echt razend kwaad bent. Sorry, ja. Nee. En dat je kiest voor team Natalia. Oh. Als ik u moet helpen met kiezen... Kopen, ja. Weet je wat? Volgt uw hart, man. Ja. Natalia. Ik had in het begin gezegd tussen twee coaches. En Koen heeft er net voor gezorgd dat ik maar één keus meer heb. Oh. Sorry. Je waart een van mijn keuzes. Dus. Oh ja! Ja!
Maar. Sorry, ik moet vergeven, want ik heb echt je kus van. Maar dankjewel. Jacques. Sorry, maat. Ja, hij kan er niet aan doen. Jij krijgt een knuffel. Ik was zo blij.